mem. Dat wie extra fleuren wiefke. En die mocht ze graag douchen. En dan, wat heb ik hier op dit nummer? Ze kan weer letten. Dus echt hartstikke leuk. Die is me samen meelbeet. En dan draaien we er een kamer. Dat is zulke leuke herinneringen. Deze muziek draaiden wij vroeger thuis. Ja, ik zit helemaal voor me. Ja, geweldig toch? En dat wie in mijn tijd. Je bent de smid, Sip Bos. En daar heb ik boven gewerkt in een We huishouden. beginnen de reis naar het verliezen in Jussus, een Liedsdwarpke in Noord-Friesland. Hier groeit ze op in een gezin met 5 benen. Die eerste jaren zijn de gelukkigste van haar jeugd. Hallo hoors. Je hebt hier een sparwinkel. Nee, als Jesjes dit maar die witte door, dan heb je de fietsenmakker. Zie ik altijd bij de fietsenmaker. Je bent geboren in dit huis. Dit rede huis, dit eerste. Het is een dubbel huis. En toen werd het een dubbel huis en het is nu 1 huis. En daar werden boeren, dus er zijn 2 huizen. En daar lezen mijn, ja, je bent geboren. En dan willen we altijd naar. Dus ik wil even een achterhoesje en dat het erg verloren is. Zie je, er is hier nog een huis achter. Een goeie. Wat weet het? Ja, nee, maar dit is mijn geboorte. Hier ben ik geboren. Ja, ik wist het. Dat wisten we wel, denk ik. Hoe Ja, is is dat het? bekend? Hallo, Jenny Sipma. ik ben Anneke. Oh, Ja. bist je Sipma? Ja, ik ben trouwd met een Sipma. Hoe heet die? Mijn man heet Eelke. Durkje Sipma en zij. Ja, dat is een tante. Dat was vroeger mijn vriendinnetje. Oké, ja, dat ken. Wat leuk. Maar je hebt van dit huis in een huis maken. Ja, Die squashjemantel zit er ook in. Oh, prachtig. Toch wel leuk als dan hier even weer. Ja, vind ik heel leuk. Dat is echt een heel skofslien, hè? Ja, Daar is een beetje emotioneel van. ik heb hier... wij hebben weer een minor van mijn geboorte tot aan mijn jongende. Ja, Ja. daar word ik gewoon wat emotioneel van. Want je leest zo'n leuke... ik ook dan heb ik zelf al die foto's van in de blik. Dat is maar naar in de tobbegier, maar in de scène. Maar het is alleen zo oors. En ik denk, wat is het lied zijn kneuter gedaan. Maar voor mij weer toen heel groot. En ik heb hier echt een hele mooie titel. Fietje weer. Toen is mem overleden is. En nou ja, toen is mijn hele wereld eigenlijk heel erg snel verloren. Ik wie op een huisartskwallen. En ja, vroeger is mem je kanker. En dat wou ik niet zin. Dat wou altijd fluisteren. En dat was altijd, ja, die bem had het net weten. En dan... Maar op een gegeven moment viel het wel wat. En toen werd ik naar best bij een buurvrouw en die zei: je bent met kanker, hè? Je bent gedeerd. Nou, en dat was zo'n klap. Nou ja, dat kisters ben zijn de echt net beredeneren. Ik bedoel, maar die wereld staat voor je in. En ik weet nog wel dat ze dus op het sterrenlijn en dat is hard zei van... men was ze graag stonen voor haar jongens. Ik achter op een motor met gitaarke. En dan heb ik voor haar in het wieper sneunen. Ze is overleden. En toen heb ik ging ik bij haar zitten met de gitaar. En toen zong ik christelijke versjes voor haar. En toen zei ik, oh, mem gedee, dacht ik. En toen moest ik zelfs zo googlen. En toen ben ik achter de zitten gaan. Ja, dat vier nooit weer. En dat is de laatste keer. En toen de Thesis is overleden, op Thesis te morgen.
En nou ja, ik ben voor school gegaan. Ik heb geen examen meer gedaan. En ja, toen... Ik kon net zo goed... Ik ging eigenlijk altijd, toen ik met me nog leefde... Ik had net een goede relatie met mijn heid. Ik ging met hem natuurlijk, en dat wist het, ik besefte het net, maar... Ik had net geen slechte relatie met mijn heid. En dat is ook altijd zo bleun. En dat verergerde toen alleen nog maar... Dat is haar die ging een relatie met me aan die net gezond was. Dat stelpje, daar heb ik dus eigenlijk mijn minste tijd in mijn jeugd. Toen we de mem al verstoord. Ja, toen was mem verstaan uit Marawai. En toen ben we in dit huis gekomen. Ja, oh, kijk, wat wiet dan ek. Een eenzaam plak. Ik heb een grauwe hoen. Je en wijs, je wiet slipkeller. Dit was zo. Ja? Ja. Die had het in misbruikt. Ja. Van mijn gevoel wel. Ja, nee, maar dat is ik zo. En het had een 2 jaar door en toen ben ik uitgenaaid. Ja, en... Maar die mem verstond, maar wat gebeurde er dan? Wat deed hij dan? Nou ja, dat vind ik moeilijk om te vertellen. Ik bedoel, maar misbroeken is misbroeken. Dus hij die begon een relatie met mij dat net zo weer. En dan, maar mij, dat wie nog maar voort na, dat is met me overleden. Maar dan krijg ik net de tijd om dat rouwproces te verwerken. Want dan komt hij in één keer in wraad. En luistert weer heel erg. Toch wel, wij weer net griffemeerd. Dus ik kost er maar geen over praten. Dus dat was voor mij heel moeilijk. Ah, dit is kamer. Dat is er echt niet meer. Wat voor gevoel krijg je nou, Anna, als je hier dan bent? Nou, koud. Leeg, eigenlijk koud. Kan je niks mee, niks. Hoe ouder ik word, hoe meer ik het eigenlijk beleef. En dat ik uiteindelijk de besef, ik kan het net precies voelen, hoe angstig ik was en hoe dat ik eigenlijk die man haatte. Dat was een beladen gevoel van mij als mens zijnde. Dat is me zulke gevoelens omrinst. Dat is verschrikkelijk bang best. Maar ik hoest dan uiteindelijk een haten kist. Dat is echt, nou, dat is een vreselijk gevoel. En ik kist er niks aan doen. En het denkt ik nog van, nou, ik doe het verkeerd. Wat was nou het moment dat je dacht van... En nou ging ik voort? Dat was op het moment dat ik bang was dat het te vier ging zo. Ik het skelkje naar voren en ik ben zo... Nou, toen dacht ik gooide me toen op een groen en toen dacht nou komt het net goed. Nou wordt het alleen maar erger. En toen ben ik het nooit. Je was echt gewoon thuis en... Ja, ik vind het altijd net leuk om te vertellen, maar joh, aan de dag vind ik dus wel dat ik praat er nou wel over. Het is gewoon mij overkomen en het heeft me echt vormd in heel grote dingen in mijn leven. Dat ik het heeft wel een stempel op mijn in relaties heb ik het er altijd nog moeilijk mee houden. Doe ik aangifte die bij de politie, waar ik net lood. En wat gebeurde er toen met die? Want ik moest net meer naar huis. Waar ging je toen heen? Toen ben ik naar Grens naar een tehuis gegaan, een doorgangshuis in Grens. En dan was ik achter slot in Grendel waar ik zat. Uiteindelijk was het opsluiten. Ik weet nog wel, ik kwam en ik belde erom en ik dacht, oh gelukkig, ik ga naar een huis, dan alle je famkes. En ik zeg er nou uit en ik kom daar en een hele grote door. En de door gaat hier met een stiet een juffrouw voor me, zo'n boos sleutels erin. En dat waren alle hier op het slot. En jongens
Om 11 uur moest weer op bed en dan kwam ze op mijn liedskamer en waar ik door ik op de slag dienen. En ik moest kniepers maken. Absurd. Dus doof is tenminste beroemd als band. Die huid wordt net oppakt en dan komt achter slot en grendel. Ja. Zo weer toen. Ik vind dit een schattig dorpje. Nou, dan heeft Ster, daar heeft dus een zeeltje. Dat is de allereerste keer dat ik bij de Sambrenko die speel je dan. En dan zei het Pier zei later. Hij zei dat wie het allerliefste gebouwtje waar wij dan spelen. En daar hebben ze mij ontdekt. Hier in Moara. Hier in Moara, ja. Sambrenko's, nou ja, weer een heel succesvol orkest. En dan komt Sterres naar je famke, de kranten erbij. En, ja, en ik kom daar ook lusjes waaien. En ja, dat wie geweldig. Als ik denk aan die jaren van die en van mij. Wat een lok weer daardoor de eerd. Wij kregen dus op een gegeven ogenblik waar ik verliefd op Pier en Pier ik op mij. En ja, ik weet wel helemaal met Pier. Ik heb echt van die man houden. En nou ja, en op een gemaakt Pier je dus Hans. En dat wie een jonkie, die moest altijd bij een oor sliepen. Dus Pier zei op een gegeven ogenblik, ik wil niet meer alle jongen voet. Nou ja, en alles wat Pier, die vond ik goed. Ook mijn jongen kon dat wij nu een zaak beginnen. En dan zelf in zijn eigen bedrijf, muziekmaatje. En dan wie Hans altijd, ik kon er bij zijn ben, bij zijn jonkje blijven. Dus we beginnen een horecabedrijf. We zijn trouwd, vlak voordat we de zaak begonnen, ben we trouwd. En nou, dus dat weer Stadzicht. En toen heette het Bar Dancing Sambrenko's. Nou, het wil gauw dat ik zwanger rekken. Ja, en, wij die zaak. En achter is daar geboren. Nou ja, ik ben heel gelukkig. Nou, dus hier ben je al opgegroeid in deze buurt. Ja, hier ben ik eigenlijk zo wat een beetje geboren. 4 uur omtoffeld hier. Is Ongeveer. er nog wat van te zien van hoe het weer? Nee, helemaal niks meer. Maar dit weer in de tijd dat... en toen zitten wij erin. Je weet echt totaal een Ja, je ziet ook muziekcafé. het café en Stadzicht. Ja, en wij wonen hierboven eigenlijk. En dit weer in de slipkamers. En daarboven is het, want daarvoor weer volgens mij een hotel west of zo. Ja, zo zit het heel goed ja. band, hè? Ja. Wat wist nog van die tijd? Nou ja, ik weet dat ik een heel soort beneden omspaande ik natuurlijk. En jontiets moest ik naar boven en dan hing Annie, dat was een hulp bij ons. En ik ging eigenlijk 2 memmen en 2 huiden. En Hans, mijn halfbroer, dat was eigenlijk mijn tweede huid. En ik ging altijd naar bed, naar boven. En dan, als het daar stil werd, dan kwam ik weer naar beneden. Dan werd het veel te rustig, dan kon ik net meer sliepen. Nee, want er weer altijd lawaai. Altijd leven, ja. Altijd meisken en altijd volk en altijd gezelligheid en altijd muziek. Dus dat wie, ja, ik had het ervaren als een hele mooie periode. Maar Pier wie net gelukkig in dat bedrijf. Pier wie echt op en top artiest. En dat wie geen horecaman. Als alle jongen dan hier zit en dan daar is weer huilos. Als wanneer het de zaak dan 10 uur iepen gaat. En dan krijg je dan de stamgasten. En dan wie Pier het type. Die man wie muzikus. Dus die ging daar eigenlijk helemaal kapot. En ja, dan begon het toch te volle te drinken. En, maar dan ben je zo jong. Want hoe oud was je toen? Ik was 23 toen ik 8 kreeg. En die wereld die van mij zo verloren. Ik was zo jong, dat kist ik alles aan. En ja, toen was Pier ziek. En op een gegeven moment kreeg Pier verlammingsverschijnselen. En toen waren er opgenomen hier in het Boniface ziekenhuis. En toen werd hij zo ziek. Hij wist van de hele wereld niks meer. En toen de jongens bezoek kwam, dan kroop hij door de gang. En nou, dat vond ik zo verschrikkelijk. Ik denk, zo'n grote man, zo'n groot muzikus. En dan in je sa als een kastplantje en van de wereld niks meer weten. Nou, en
toen kreeg ik de jaren dat... nou ja, dat hij helemaal jelly te leven. Maar ik denk van... Die man met je waai, die geeft je ideeën. Ik zeg hem dus gewoon altijd achteruit gaan. En toen heb ik hem het ziekenhuis waai helpen. Gewoon zonder tasten. Hij moet die accordeon weer op zijn skutten hebben. Dus heb ik hem daar waai helpen. En hij komt thuis. En ik zet hem de accordeon op zijn skutten. En het kopje komt op het accordeon. En hij begint te spelen. En dat gezicht begon weer handen te stralen. Nou, ik was zo gelukkig. Ik denk, ik ga hier een goede set maken. Ik wist die man met spelen. Hij wil weer trouwd met mij, maar hij wil ook trouwd met de accordeon. Er kwam prot op me aan. En ja, en hadden eigenlijk geen geestelcontact meer. Ja, Pier begon heel betiet toch te vergeten. Dus praat ik net. Dus ik rek op mijn game zelf. Ik in de knoei, de maai. Want hoe oud was je toen, Agnes? Dat is nog heel iets. Of, Ja, volgens mij ben we voortgekomen toen Ja, ik in de het jaren 5. vond je het te vallen? Wie het voor jou gewoon te vallen? Ja, toen kon ik het net meer aan. En toen heb ik dus op een gegeven moment in je kennen leren. En daar was ik verliefd op. Ja, een hele verkeerde man. Van mij dus. Ik zie je ze zelf uit. Ik met de consequenties direct van dragen, daar net van. Maar ja, dus... ik was verliefd op een politieman. En ja, eigenlijk is dat een hele zwarte bladzijde in mijn leven geweest. Dat is een hele verkeerde keus van mijn West. Wat gebeurde er dan? Daar heb ik heel erg door mishandelen. Eigenlijk, toen ik zwanger was van Heidi, en daar heb ik heel erg door mishandelen. Toen had ik op een gegeven moment het ziekenhuis in rekken. Dat ik het alleen net meer zeg zitten. En ik herkende achter zei het altijd, mama, herkenning. Ja, dus ik van vroeger uit is hard wie ik nog wel een... Nou, dat werd een pittige man, die heeft wel losse handjes. Dus zie ik het op die een of andere manier uit, dat weet ik net, denk ik. En daar heb ik echt een Victor hel gegaan. Ik ben in Amersfoort verhuisd. En ik voelde me al heel schuldig dat ik Pier in de steek liet. Dus, en ja, toch ging ik maar mee. Hij zei, ja, hij wil je bij. En toen naar Amersfoort daar. Nou ja, en ik mocht net meer jongen. Nee, dat mocht ik niet meer. En ik was zo slaaf, dus ik was zo'n lied, gewoon als een jonge hoen. Maar ik was zo meegaand, want ja, ik had een slecht geweten. Omdat ik het erg vond dat ik dat zou dienen. En ik zie nu Agnes, want haar leven verloren ik heel erg. Maar zo'n gewelddadige man. Ik weet zelfs ook nog wel wat stukjes van het trouwdagen en zijn. Maar ik hoorde zweer thuis weer natuurlijk. Nou, wat ik beleefde in mijn jeugd tot dan toe. Dat we al wel aardig veilig was, maar dat we toen bepaald niet veilig meer natuurlijk. Heel onveilig. Wie echt. Ja, dus En daar snapte ze er niks van? Nee, ik snapte er helemaal niks van. Dat ik helemaal niet wend. Ik nooit zoen. En nou in één keer weer het al je geweld. En, ja. En die mem die werd in elkaar huft. We zelf bijstis. Nou, dat is verschrikkelijk. Ik ook nooit... Mensen als een moment hadden ze toen dacht van, nou gaat het echt helemaal mis. Wat gebeurt? Natuurlijk. Als het niks wend is, dan... En dit wie grof geweld gewoon. Ik ga hele verschrikkelijke dingen doen. Dus ik ga altijd het gevoel van, nou gaat het mis. Dat wie 4 of 5 keer in de week weer het zijn. Dan zit ik bovenaan een trap en dan hoor ik het wel. Nou, daar snap je niks van. En ik ben zelf gewoon heel onmachtig natuurlijk. Ik is niks doen.
En dat is het frustrerende, hè? Die angst. Die continue angst. Van sommige met mijn morgen wel wezen. Of een soort shot ze er morgen uit. Of, Ja, ik rond daar altijd mijn blauwe haren. Ik zit onder de blauwe plakken. ja. Ja. Die zijn dat kooi. Kijk, net Nee. bolwerk al hier natuurlijk. Nee, en wat is dat dan? Hè? Dat is dan dus toch bloos, zo lang nog. Nou, dat is correct. Als een hoen altijd op een beurlig juist. En de ropst komt hij altijd met een stut tussen de poorten, komt hij altijd weer om. Zijn grut is die angststek. Maar dat komt weer om. Gewoon niet angst. Er is geen horror van, maar het is gewoon angst. Ik kan me altijd weer om. Op een gegeven ogenblik toen heb ik er nog een poosje winnen. En toen wie Hans Sambrink, deze zoon van Pier, die komt in Amersfoort en die heeft ons toen geholpen om hier naar Ljouwert te komen. En die heeft toen lekker verzorgen dat we hier een flatje kregen in Ljouwert. En hoe kwam ze weer om? Want je kwam dus een sfeer van geweld, mishandeling. Ja, nou, dat had gewoon wel jaren waren voordat we weer een beetje stabiliseerd werden. Want we hebben wel wat ontwricht natuurlijk in het gezin. Maar we hingen naar. En dat was al heel wat. En dat viel ik gewoon weer vertrouwd. Ja, want intussen hier is een zusje erbij. Ja, Heidi. Ja. En Lietspapke. Ja, die weet toen ook maar heel iets natuurlijk. Wij schelen zo'n hier, dus hij weer hier. Dus 1, 2. Ja. Maar wij zijn lang blij dat we onderdak gaan. We hebben met niks weer begonnen. Dus uit de week uit, al die twee gewoon spullen en nou ja, zagen. En eigenlijk zo vinden wij verschrikkelijke hechtmasje draaien. Ja. Dat wie, maar ja, je hele identiteit van mijzelf, die we handel onderuit halen. Dus ik moest ook handen weer van basis aan proberen je weer te ontdekken wat ik zelf ben. Maar ja, ik je altijd naar één ding en dat was jongen. Nou ja, naar het theaterbureau was ik graag weer jongen. Ja, maar Anneke, dan bel ik erheen en dan zei ze van, hoe oud ben je nou? Nou ja, dat weet ik, nu 29. Ja, dat is eigenlijk al te oud. Maar ik denk, dat bestaat toch net? En dat wil de carrière van Anneke Dauma nog lang net op het hoogtepunt is. Daar komt week deel 2 over het leven van Anneke Dauma en Agnes Sambrink.